Het eerste GroenLink gedeelte. Eén pen had ik afgekeurd. Ik weet niet eens waar die is gebleven. Dat was deze. En dan heb ik die voor terug. En die is redelijk goed. En die gaan we dus op dit punt zetten. En die past er ook nog wat tussen. Krijg ik er wel tussen. En deze is de andere. En die is de slechtste. En die zetten we op dit punt hier. Goed, gaan we eens even kijken. Dus die gooien we weg. Dat is kopervet. Dat gebruik ik trouwens wel straks. Kopervet gaan we zeker gebruiken. Gewoon kogellagenvet. Denk eraan elke 2 jaar loshalen. En dit is gewoon een smerige klus. En ik neem al expres dit vet. Want er is nog misschien wel beter vet, maar alles zit onder het vet straks. Oeh, wat glijdt dat soepeltjes. Ik ben hier, Larissa. Nou, het belangrijkste, dat pijpje, die bus die erin zit, die moet dus langer zijn dan het huis. Als dat niet langer is, dan heb je een probleem. Zo. Zo. Lekker vettig. Heerlijk. Zo. En we laten het ook gewoon vet. Dat vind ik helemaal niet erg. Dan hebben we dus kijken, 2 bouten. Alle 2, even zien. Er zit een juiste lengte in. Ik denk dat het deze is. Bah, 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 bah. Die is te lang. Dan zal deze het frame zijn. Goed, dan gaan we eens even kijken. Waarom past die er niet tussen? Die moet er tussen passen. Maar dat komt wel. Ja, die komt. Dan zit hij er al tussen. Ja, oké. Okay. Dan gaan we die doen. Hij is lekker op temperatuur, deze. Is lekker warm. Die keringen doen we er nog even niet in. Wat we weer gaan doen is lekker invetten. Gewoon smerige klus is dit, hè, Jan. Met dank aan jou. En eigenlijk moet je dit elke 2 jaar even doen. Er even uitpakken. Nou ja, weet je wat? Doe het dan om de 4 jaar. Zeker als je 10.000 kilometer per jaar rijdt. En dan moet je het gewoon eigenlijk elk jaar eventjes, eens in de 2 jaar even nalopen. Je snapt, dit is gewoon een belabberde, smerende werking. En dan moet je het maar mee zien te fixen. Dus ik probeer zoveel mogelijk vet erin te krijgen. Nou, dat is gewoon ronduit lastig. Maar het gaat wel lekker soepel. Vieze bende. En als het goed is, had ik de juiste keringen. Ja, die druk je er eigenlijk zo in. Dan komt hij erdoor. Dan gaan we naar de andere toe. Ook daar een nieuw keringetje erin. Oh, shit. Hij weigert mee te werken. No. Dan ga ik hem zo even uitleggen dat hij meewerkt. Zo. Hoezo niet meewerken? Papa zegt. Kijk, ook hier moet hij uitsteken. En mag gewoon vrij bewegen. Hè? Zo. Kan draaien. Dat is wel lekker, hè?
dan zou hij hier zo in moeten. En dan kun je hem vastzetten. Moet ik even zien. Ik wil die lange bout in het frame hebben. Even kijken voor de zekerheid. Oh, je komt er zo lekker bij, hè. Ja. Lange bout is voor het frame, dus de korte gaan we hier plaatsen. En omdat ik wil hebben dat het nog een keer loskomt. Maar het heeft verder geen smerende werking. Zet ik deze bout vast met kopervet. Oh, ik zo'n vieze bende. Zo. Ja, het is één vette bende. Ja, ik weet het. Maar ja, liever vet en pret. Dan dat de boel vast zit en niet meer wil. Nou, we zijn al, het schiet al aardig op. Even kijken, staat top 14? Ja, dat top 14. Dat is ook wel lekker. Ring 14. Zo, nou, lekker vast. Oh, ja, ja, ja. Oh, oh, Jantje, hoor, dat voelt allemaal zo lekker. Nou, laten we die vette band zitten. Die hangen we daar straks al in. Deze wordt lastiger. Dan gaan we eerst eens even kijken of die bussen lang genoeg zijn. Ook deze moeten uitsteken. Ja, dat doen ze. Dan gaan we ook weer lekker in vetten en draperen. Dat zijn je eigen busjes nog, Janneman. Nee, je ziet al hoe moeilijk het is. Eigenlijk hadden er vetnippels op gemoeten. Maar ja, Honda wou je ook bij de garage in voor onderhoud. Dus op de een of andere reden wil deze, ja, hij zit. En dat wordt een beetje tricky, dit. Want deze dingen willen nog wel eens wegvallen. Zo. Andere buspen. Even kijken eerst of die lang genoeg is. Ja, beide kanten steken uit. Dat is wat ik wil zien. En daar gaan we weer. Als je het echt helemaal op wil knappen en perfect wil hebben, dan ben je hier een dag mee bezig met het maken van bussen. Erin zetten. Nieuwe pennen regelen. En dan ben je een hoop geld kwijt. Ik heb het een en ander op mijn site te koop staan. Soms is het tweedehands. Als het me goed is. En er zitten heel veel nieuwe onderdelen in. En bussen maak ik op maat. Het is gewoon een lastig ding. Het lijkt zo simpel. Maar als je thuis geen draaibank hebt, dan ben je aardig klaar hiermee. Zo. Ook die wil niet meewerken. Ja. Mooi. Oh jongens, lekkere vette banden. Vette banden. Nou, dat ding is klaar. Nog gaan we met installen dingen. Tot zo.